wat vragen? Ja. Op een woog, wat is dat? De brug aan het einde van de weg. Het einde van de weg? Ja, en dat is een dialect. Ah. Dat is hier zwaaien, die straat. En vroeger goed heette het altijd op een boerderij staan op. Oké. En hier woont hij? Ja. Al lang? Ja, mijn leven lang, ja. Je zit hier geboren? Ja, als hoesje. En met hoeveel woord je toes? Ik hoor alleen. De oudste en de jongste. De oudste en de jongste, ja. Boerderij gaat altijd? Ja. Dus dan zit je boer? Ja, hobbybuur genoeg. Nee, dat boer wordt ook steeds slechter. En nu zijn we eigenlijk nog een beetje hobbyboer, maar... Wat doet je nog dan? Een beetje nog een klein pak heu en strui. Eigenlijk voor persboer of schuib of... En woont je hier alleen? Nee, mam woont hier ook nog. Mam woont hier ook nog? En pap? Die is gestorven. Al lang? 98. En mam die geniet hier van de alden dag? Dat is goed, dat is wel, ja. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. En wat doet je verder dan, behalve een beetje boeren nog? Een beetje leven. En wat betekent leven voor? Ja. Ja, vandaag de dag, maar bekijken wat zich voordoet, hè. Dat hebben ze toch niet altijd op voorhand in hand wat zich voordoet, hè. Er zien mensen die dan zo je kunnen zeggen van... Wat is het goed? Ja, alles heeft zijn voor- en zijn nadelen, hè. Wat zijn de nadelen? Ja, wat zijn de nadelen? Ja, dat ze niet altijd de zekerheid hebben, ze. Nooit op zoek geweest naar ander werk? Ja, ik ben op fruitteller gewerkt. Maar een aanrijding gehad en ja, boete mijn schuld om en ja, dan verandert er van alles, hè. Wanneer is dat gebeurd? 94. Zwaar ongeluk gehad. En ja, dan moest je toch weer gewoon bekijken wat is dan het beste. Wat is er gebeurd precies? En dan zaten, wat niet verzekerd wordt, gedronken hij. En niet, ja, gedronken niet verzekerd, geen rijbewijs. Ja, die verder, je zo van de weg af, tractor 2 keer over de kop. En je woont met de fiets? Nee, met de tractor. Op met de tractor? Tractor 2 keer over de kop en op een voet terechtgekomen, ja. En wat was de schaai op dat moment bij jou? Wie mij? Ja, van alles. Maar we leven nog, dat hij ook erger kan aflopen. En wie lang heb je moeten herstellen daarvan? Ja, bepaalde klachten, dat blijft toch zo ver, nou, maar ja, een hele tijd, ja. En het ergste is van zo'n vent dat dat gedaan heeft, ja. Het rechtssysteem in Nederland, ja. Ja, we hebben geen vergeldingsrecht hè, in ons land. Nee, maar ja, of ze toch met Holswegen ook niet. Wat heeft de meneer voor straf gekregen? Niet veel volgens mij. Een beetje taakstraf, een beetje dit. Wat denkt ze dan? Wat moest je ervan denken? Ja, dat het onrecht is wat hij is aangedaan. En dan ook nog eens door het rechtssysteem wat we hebben. Gedeelte door het rechtssysteem ook, een gedeelte de verantwoording ligt bij een chauffeur zelf. Hè. Ik denk in het rechtssysteem nog wel goed, maar als iemand drinken en niet verzekerd is. Ja, wat moet je ervan zeggen? Is die man wel gestopt naar de aanrijding? Ja, dat is zo bekneld in de auto, dus dat kost niet verder. En heeft hij nooit ongeluk na de aanrijding, heeft er nog wat van zich laten huren? Nee, niks. Nee, niks. Is dat dan extra moeilijk? Of had je er geen behoefte aan ook? Weet niet, ik denk dat ik er minder, toen op dat moment minder moeite met hij als bijvoorbeeld
immers gebeurd was en hij gezegd, ja, de zon stond hier leeg, overmacht. En dat alles netjes in orde, hey, luister, ik rie ook. Maar kan ook het gebeuren door mijn schuld. Kijk maar als ze dan al weet van dat hij hem zal gedronken hebben en niet verzekerd is. En als dan huurs, ja, dan vragen ze van, ja, oh ja, er stond in een politierapport van de loge blikken beer in de auto. Ja, zit de advocaat, maar daar stond niet bij wie voor. Dus ja, er zijn er wel niet voor geweest. Dus zo'n advocaat vind ik soms ook, ja, dat klopt ook niet gans. Advocaat van de duivel in dit geval. Ja, maar ja, ik denk dat er wel meer mensen zijn in Nederland die wat veel harder gestraft worden door het rechtssysteem. Dus. Heb je er nu nog een andere vorm van genoegdoening gekregen in de zin van dat je een bedrag hebt uitgekeerd? Ja, doe ze maar genoeg. Want de kind niet meer werken, hè, op een gegeven moment. Ja, wanneer heb ze genoegdoening? Bestaat dat? Ja, daarom. Je moest toch weer verder. En het tien veranderen en dat is met alles. En dan moest je toch steeds het beste van proberen zin te maken. Dan moest het maar op kunnen brengen. Die levensinstelling. Ja. Zien er ook wel eens mindere dagen? Ja, die had iedereen denk ik, ja. Dat ze geen zin heeft om het bed uit te komen. Ja, ligt van wie het weer als moet. En wie heb je het huishouden verdeeld? Wie gewoon. Je doet gewoon eten koken. Ja, water koken. Water? En wie kookt dit eten? Nee, mam die kookt meestal, ja. Mam die ken ik goed. Ja, ze moet niet, ja, dus ja, met de lijf die komen op bepaalde gebreken, maar ze moet niet klagen. Er zijn zat mensen die wat van haar leeft niet. Misschien nog het beter kennen, maar er zijn nog zat die slechter kennen die daar en wat er gaat niet meer zien. Is er nu een leuke vrouw hier op de boerderij geweest? Ja, wel eens geweest, maar dan gaan ze ook weer. En waarom gewoon die dan? Och, dat weet ze vandaag toch niet. Nou zien we hier een neer. Van alleen. Ziet geen een echte Neerse? Ja. In de zin van dat je ook meedoet aan het verenigingsleven in het dorp? Nee, dat niet meer. Nee? Waarom niet? Ja, vroeger wel gedaan, maar nu, nee. Nog vrienden in het dorp? Ja, maar wat zijn vriend? Die heb je ook leren kennen in die periode dat het slecht ging, zeker? Och ja, het ligt er aan wie dat zich er zelf voor openstelt en alles. Die gaan, ja, die proberen zich alles een beetje alleen te redden of ja. En hun levens veranderen ook met interesses en dit en dat dus. Nee, maar wel een deel beken je dat. Ja, op een dorp daar kennen de meesten zich toch wel eens gaat. Maar wat wil je dan weten van het verenigingsleven? Of je bepaalde hobby's hebt nog, neven het hobby boeren. Nee, vroeger wel wedstrijdploegen. Maar dat is ook, ja, omdat er toen een ziekte was, werkspers of zoiets worden, dat ook minder. Maar dat was wel altijd leuk voor te doen, ja. En ja, dat past. En nou geen hobby's meer? Nee, we hebben hier maar gedaan. Haalt je door voldoening uit? Ja. Crisis, ik wil zeggen, kijk, dat was de duist, het wel zo goed wie mogelijk doen. Maar ja, het moet van twee kanten komen eigenlijk. En nu was ook weer de crisis. Maar dat wat we doen, dat proberen we zo goed te doen en dan, ja, de rest zien we wel. Als je het leven nou eens een punt zou moeten geven op een schaal van 1 tot 10 op dit moment, wat zou je dat dan zien? Ja, ik stond me durch te kallen nu dus. Is dat goed of is dat slecht? Ja, dat moet je zelf invullen. Nou ja, kijk, wij zien altijd op zoek naar mensen met een verhaal. Nou, we stonden al wel een tijdje met elkaar te praten. Ik vind het fijn dat je ook verhaal met
os wil deilen. Dus dan zeg ik van, wat mij betreft is dit wel een 7 Geen 8. of een 8. Maar even terug te komen op mijn vraag. Als je zelf het leven, een cijfer zou moeten geven. Ja, weet niet, dat kan ook soms veranderen. Ja. Maar vandaag, Ja, het weer is goed. Dan doe je ook maar een 7. een 7. Ah, wat zien we het instaan met elkaar. Ja, Limburgers hè. Is dat zo, hè? Weet niet, ik denk het wel of niet. En wat is dan precies een Limburger? Ja, die heeft ook in verschillende soorten. Hè. Want als ze een Nunumse met een Neerse bij zet, gaat dat goed? Ik denk het wel. Ja? Het ligt ook aan de persoon zelf, en of hij nu van Nunum heeft, of van Burgum of van Halen, ja. Het ligt aan de persoon zelf en hoe diegene woont. Maar er zijn er wel bij die zeggen, dat dorp met dat dorp versteekt zich minder. Ja, dat zal wel. Je woont wel op een schitterende plek. Als je hier geboren en getogen bent, hè? Zus je de schoonheid van de plek dan nog steeds? Ja, elke dag. Ja? Ja, er zijn wel meer zo'n plaats om te wonen, daar redt ze niet op. Nou ja, dit heeft ook wel iets. Dat dacht ik. En doe het bij de Maas. Bent er zuinig op. Dat zullen we doen. Bedankt voor het gesprek. Amuseer ik. Fijne Dank. dag nog. Hoi. Hetzelfde. Hoi hè.